Soms 70-80%. Het bewustzijn van deze valkuilen kan al heel erg helpen. In de talkshow behandelen wij beursnieuws, belegging in praktijk, tech versus fund, FIRE en natuurlijk crypto. Daarnaast houden wij een Kusco portfolio bij te gast, financiële influencers en professionele beleggers. En maak jij kans op leuke prijzen met Raad het Aandeel. Jordi Beuving van de Aandeelhouder geeft jou een update van de beurs. Swingtrader Jordi van der Pas geeft zijn psychologische kijk op beleggen. Tot slot maak je kans op het boek Common Stocks and Uncommon Profits van Philip Fisher bij Raad het Aandeel. Beursnieuws. We beginnen deze talkshow natuurlijk met wat beursnieuws. En Jordi Beuving van de Aandeelhouder die gaat jou alles vertellen over het afgelopen jaar, maar ook de vooruitzichten voor het komende jaar. Ja, 2021 was een ontzettend goed beursjaar. We zien dat een heleboel aandelen hebben ontzettend veel rendement opgeleverd. S&P 500, de belangrijke Amerikaanse beursindex, heeft 27% rendement opgeleverd. Nasdaq 100, de technologie-index van de VS, heeft ook 27% rendement opgeleverd. We zien ook dat onze eigen AEX, de Nederlandse index, die heeft ook 30% bijna opgeleverd. Ja, dat is gewoon, op 1 jaar is dat ongekend, dat is ontzettend veel. Ja, super netjes. En voor de kijkers natuurlijk, wat zijn de best scorende aandelen? Nou, de best scorende aandelen afgelopen jaar, de big tech aandelen, grote technologiebedrijven zoals Apple, Microsoft en Alphabet, het moederbedrijf van Google. En we zien ook dat met name chip aandelen een hele goede performance hebben gehad. Bedrijven zoals ASML, AMD, Nvidia, Applied Materials. Heel veel rendement ook opgeleverd, echt soms 70-80%. Oh, dat is aardig veel inderdaad. Maar hoe komt dat dan? Nou, met name omdat de afgelopen jaar sprake was van een enorm chiptekort. Het is best wel lastig om een chip te maken. Het is heel duur. En er zijn niet zo heel veel bedrijven die chips kunnen maken, ook in de wereld. Dus je ziet dat die bedrijven maken ontzettend veel winst nou. En de vooruitzichten zijn hartstikke positief. Vooruitblik voor 2022, Jordi? Ja, tuurlijk. 2022 zullen nog steeds een aantal thema's die afgelopen jaar belangrijk zijn, die zullen nog steeds belangrijk zijn. Denk aan de problemen in de supply chain. Ik zei het net al, bijvoorbeeld het chiptekort. Het is niet alleen een chiptekort, het is een tekort eigenlijk aan alles. Aan grondstoffen, aan materialen, aan arbeid, aan vervoer. Dus dat is belangrijk om in de gaten te houden komend jaar. En een ander thema is de renteverhoging. Die zit er toch aan te komen. De Federal Reserve heeft al gezegd van 2022 gaan we die rente toch echt omhoog gooien. Nou, aan het begin van de coronacrisis 2020, februari, maart, zijn centrale banken begonnen met het stimuleren van de economie. Omdat natuurlijk crisis, onzekerheid, wat doen ze dan? Dan verlagen ze de rente, zodat het goedkoper wordt om geld te lenen. En zodat consumenten meer gaan uitgeven. Dat is het idee. Die renteverhoging zal er moeten komen, maar dan heb je het omgekeerde effect. Dus voor bedrijven wordt het duurder om geld te lenen. Hun kosten voor kapitaal gaan omhoog. Consumenten zullen eerder gaan sparen, minder uitgeven. En dat kan je terug gaan zien in de omzet van bepaalde bedrijven. Voor beleggers is dat wel minder als dat gebeurt. Wat zou je de belegger als ze nu gaan instappen aanraden om te doen? Zoals ik al zei, de aandelenmarkten zijn ontzettend hard opgelopen afgelopen jaar. En we zien wel dat bepaalde sectoren, bepaalde aandelen, technologieaandelen, groeiaandelen, die hebben gewoon een pittig prijskaartje. Je hebt enorme waarderingen. Je betaalt echt gewoon de hoofdprijs voor die aandelen. Denk aan Nvidia en AMD, maar ook Tesla bijvoorbeeld, best wel bekende namen. Ik zou die kant niet opgaan. Ik zou meer voor de kwaliteitsaandelen kiezen die wat minder, die een lagere waardering hebben. En waar je op de lange termijn gewoon wel goed bij zit. Gewoon steady aandelen. Ja, inderdaad. Ja. Nou, super. Heel erg bedankt, Jordi. Psychologie. Hallo, mijn naam is Jordi van der Pas en ik licht graag de Holy Grail toe met betrekking tot beleggen vanuit mijn achtergrond in de psychologie. Wat ik zie, en in eerste instantie mezelf ook behoorlijk schuldig aan heb gemaakt, is dat mensen geneigd zijn een Holy Grail te zoeken, oftewel een of ander geheim systeem wat het allerbeste werkt met betrekking tot beleggen en of dus traden. En het gekke is dat mensen dit vooral zoeken in bepaalde gekke ratio's om een fundamentele analyse te doen of de beste setup aan de hand van een technische analyse of een bepaalde super indicator. Echter ben ik ervan overtuigd dat de Holy Grail letterlijk en figuurlijk tussen je oren zit. Oftewel, dat ben jij zelf. Met mijn achtergrond heb ik ook aardig wat naar mezelf gekeken tijdens mijn tradingcarrière. En het is ongelooflijk om te zien hoeveel je wordt geconfronteerd met vooral jezelf.
Dit komt omdat er een hele hoop psychologie bij komt kijken. Beleggen en vooral traden is namelijk een van de weinige beroepen waarbij je alles volgens het boekje kunt doen, maar alsnog geld kunt verliezen. En verliezen heeft al snel een negatieve impact op ons beslissingsproces. Het is zelfs zo dat we in rouw kunnen gaan na het verliezen van een aanzienlijk bedrag. Dus er komen bewust of onbewust heel wat emoties bij kijken en ik roep altijd, hoe hoger de emotie, hoe lager de intelligentie. Uit studies blijkt dan ook dat emotioneel gezien 100 euro verliezen meer met ons brein doet dan 200 euro winnen. En dit zorgt ervoor dat we dus een sterke neiging hebben om verlies te vermijden. Dus een loss aversion hebben. Maar het gekke is dat juist mede door dit gegeven we ons schuldig gaan maken aan gedrag wat de kans op verliezen eigenlijk alleen maar groter maakt. Voorbeeld is als je ziet dat iemand het casino binnengaat. Als je aan het begin van de avond naar binnen gaat, hebben mensen de neiging om hun fiches heel voorzichtig aan de roulette tafel uit te geven en proberen ze eigenlijk zo langzaam mogelijk geld te verliezen. Maar aan het einde van de avond, met nog maar een paar fiches op zak, hebben ze de neiging ineens om echt risicovolle gokken te nemen. Dus mensen verschuiven van risicomijdend gedrag aan het begin van de avond, als ze nog veel geld hebben, naar, als ze dat geld hebben verloren, risicozoekend gedrag, omdat ze proberen het verloren geld terug te krijgen. We zien in dit proces dat hetzelfde is bij beleggingen. Dit laatste heet dan ook de revenge trading. Het is overigens ook aangetoond, en dan spreek ik ook uit eigen ervaring, dat beleggers eerder geneigd zijn winnende aandelen te verkopen in een poging wat winst te nemen, terwijl ze tegelijkertijd geen nederlaag willen accepteren in het geval van grote verliezen. Waardoor je winnende trades klein blijven en je verliezende trades veel te groot laat worden met de gedachte, het komt wel goed. Nog een reden waarom we vaak verkeerde beslissingen maken. Philip Fisher, een Amerikaanse aandelenbelegger en een auteur van een interessant boek Common Stocks and Uncommon Profits, schreef dan ook: er is waarschijnlijk meer geld verloren gegaan door beleggers die aandelen hadden die ze eigenlijk niet wilden hebben, maar toch vasthielden om te proberen tenminste nog kiet te spelen, dan om welke reden dan ook. Conclusie van mijn boodschap: er ligt heel veel mogelijke winst in de confrontatie met jezelf door bijvoorbeeld verlies en het zelfbewustzijn van de psychologische valkuilen waarin jij als investeerder en of trader in kunt stappen. En ik ben van mening dat we vaak zelf de grootste struggle zijn tot efficiënt en winstgevend beleggen, met name traden. Nou, ik heb geen tijd in deze video om met tips te komen, maar het bewustzijn van deze valkuilen kan al heel erg helpen. Dus ik hoop dat ik met deze korte video je heb kunnen aansporen om hier meer aandacht aan te besteden. Fijne dag. Bedankt Jordi Beuving voor jouw visie voor dit jaar. Wij gaan ASML toevoegen aan het Kuske portfolio. Jordi van der Pas bedankt voor de Holy Grail. Helaas geen tips, maar dat voor de volgende keer. Kuske bedankt haar vrienden Van Eck en Beurspro die de talkshow mede mogelijk hebben gemaakt. Adviezen zijn gegeven op persoonlijke titel en onafhankelijk van Kuske tot stand gekomen. Deze talkshow bestaat uit 4 blokken: beursnieuws, beleggen in praktijk, tech versus fund, FIRE en crypto. Bekijk, luister of lees de blokken via YouTube, Instagram of op de website www.kuske.com. Zoals gewoonlijk sluiten we deze show af met Raad het aandeel. Raad het aandeel. In elke talkshow kan jij een prijs winnen door een aandeel te raden aan de hand van een raadsel. Deze kan je invullen op www.kuske.com/raadhetaandeel. De winnaars worden in de volgende talkshow bekendgemaakt en zijn terug te zien op de website. Welk aandeel/bedrijf uit de Nasdaq beens lekker weg, maar werd keihard afgestraft alleen maar omdat ze de te hoge verwachtingen niet waarmaken en hierdoor de verwachtingsbubbel uiteenspatten. Wat resulteerde dat de koers in 1 week tijd met ruim 30% kelderde. Ga naar www.kuske.com/raadhetaandeel. Vul het aandeel in en maak kans op een van de 5 boeken Common Stocks and Uncommon Profits van Philip Fisher, de aanrader van de succesvolle swingtrader Jordi van der Pas en Warren Buffett. Wekelijks een nieuw item. What's up next? Een exclusief interview met Martijn Roosemuller, CEO van Van Eck Europe. Beleggers Academy legt je uit wat een ETF is. Edgar de Haas van Trading Strategy analyseert Just Eat Takeaway. Raoul Esserban van CryptoTakkies deelt zijn heldere kijk op de cryptowereld. En Roy, Kuske-volger, deelt zijn ervaring. Daarnaast deel ik, Sita Schengedu, hoe jij jouw portfolio kan indelen en wat persoonlijke financiën zijn.